Hallo allemaal en welkom terug bij het tweede deel van dag 4. We zijn in onze vorige aflevering geëindigd met de droombeelden van de Knowlton Church en gaan nu op weg naar Poole. Dus die torens zijn alleen maar gemaakt om te laten zien hoeveel geld ze hadden. Ja. En deze konden ze dus niet meer betalen. En dus hebben ze het aan Vodafone verkocht. Zodat Vodafone daarin een zendmast kon doen. Ja, het is ook een idee, hè? Ja. Uur alweer, hè? Ja. Ik zag het daar ook al. Ik denk nou die tijd, die vliegt alweer. Zo. Kinderen aan de overkant, die zaten gas geven. Ah. Vandaar.
Mooi hier, mooie haven. Maar dan meer industrieel, zeg maar eigenlijk. Ja. Verboden voor... Our headphones are connected to somebody else. Yes, Yeah. you are. Where are you? In the back? We are here. We just pulled in. Right, there we go, Grace. Thank you. Yeah, thank you very much. Are you on the GS's? Oh, Transalp. Transalps. Yep. You're right. Oké. Allemaal motoren waar je ziet. Where is it? Nice. That one. You like it? Yeah. Thank you. We zijn in Polen, hè? We zijn in Poole. En hier is een heel groot motortreffen. Elke week, hè? Dus Elke één week? keer- Ja, elke dinsdagavond, als ik het goed heb begrepen. Elke dinsdagavond dan komen ze hier naartoe om hun motoren te laten zien. Ik ben maar even aan... It was every week here, you Yeah, said? every week between April and September, every Tuesday. So, and Normally- also always a bunch of people, like thousands. Yeah. Yeah, If the nor- weather is good. Yeah, if the weather's really hot, thousands of bikes. If it's like now, you'll still get hundreds. Yeah, but there are enough. And fish and chips. Yeah. We had it yesterday, but I don't mind. You? Do you mind? And my boat is there. Yeah. Our boat is there. Old boats on tour. Oh, new boats on tour. Old boats on tour? Yeah. Yeah, the state is right. Your stickers. Old boats. Yeah. Oh, boots. Old boats. Volgens Nigel was het deze keer niet zo druk op de Bike Night. Waarschijnlijk door het wisselvallige weer. Maar toch was het erg gezellig en genoeg motoren te zien. Wat heel leuk was, we werden ook nog kort geïnterviewd door Michelle Walks Beaches. Je kunt haar video bekijken via de link die hieronder in de beschrijving vermeld staat. Natuurlijk zijn we nog vis en chips gaan eten. In een restaurant, want anders zouden we slachtoffer worden van de meeuwenaanval. Hiermee sluiten we dan ook ons mooie dagje af. En hopen dat jullie er weer van genoten hebben. Bedankt voor het kijken en we zien jullie graag weer terug in de volgende aflevering. Doei doei!